Radio SKS is een dienstverlenend radiostation voor de samenleving in Nederland en ver daarbuiten. Radio SKS richt zich voornamelijk op etnische minderheden. Radio SKS zal zich vooral richten op het verspreiden van informatie over gemeentelijke instellingen. Daarnaast zendt Radio SKS het Nederlandse nieuws uit in een aantal buitenlandse talen. Uiteraard ontbreken de amusementsprogramma's ook niet. Al deze programma's worden bedacht en gemaakt door vrijwilligers uit verschillende allochtone groepen. Wij zijn vrijwilligers en wij werken uitsluitend met vrijwilligers. Daarom zijn wij op zoek naar enthousiaste mensen die graag een bijdrage willen leveren aan het succes van Radio SKS. Ervaring met radio maken is nuttig, maar niet echt een noodzaak. Kortom, wij zoeken vrijwilligers. Informatie 036 545 1763 of 06 467 47293. Radio SKS. Alleen samen krijgen we het coronavirus onder controle. Daarom blijven we zoveel mogelijk thuis en gaan we alleen naar buiten als het echt nodig is. We geven elkaar dan de ruimte. In de supermarkt, op straat en onderweg. Want alleen samen kunnen we 1,5 meter afstand houden. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Don't miss it. It's only your choice. It's Radio SKS. Music on SKS Radio. Het station dat je verrast. Voor jou. U kunt natuurlijk huis aan huis aanbellen. De hele dag kriskras rondrijden met een megafoonwagen. Maar als u echt effectief met uw bedrijf wilt adverteren, dan kiest u voor reclame op Radio voor het vergroten SKS. van uw naamsbekendheid of het aankondigen van een speciale actie. Want met meer dan 140.000 inwoners, u hoort dit spotje nu toch ook? Adverteren op Radio SKS. dat werkt. Goedemorgen. Bij protesten in de Afghaanse stad Azadabad zijn doden gevallen, dat meldt Reuters. De betogers zouden met vlaggen van de oude Afghaanse regering de straat op zijn gegaan. Het is niet duidelijk of de slachtoffers zijn doodgeschoten door de Taliban of dat ze onder de voet zijn gelopen in de paniek die ontstond. Gisteren vielen er ook doden bij een demonstratie. Dat was in Jalalabad. De Taliban opende het vuur op betogers. Informateur Hamer zit vandaag weer om tafel met Mark Rutte van de VVD en Sigrid Kaag van D66. Mogelijk horen we vandaag welke partijen precies met elkaar gaan onderhandelen. Want ook 5 maanden na de verkiezingen blijft dat onduidelijk, zegt verslaggever Wilco Boom. Het grote probleem blijft wat we al een hele tijd zien. VVD en CDA willen niet met 2 linkse partijen, met de PvdA en GroenLinks. Die 2 die willen juist niet zonder elkaar. Een padstelling, die is er eigenlijk nog steeds. Hè. Dat bleek eerder deze week, er is niks aan veranderd. Maar ja, je moet de hoop nooit opgeven. Misschien gebeurt het vandaag wel. Maar ook dan is er nog lang geen kabinet. De politie is bezorgd om het aantal schietpartijen in de Rotterdamse wijk Feyenoord. Deze week was daar het 8e schietincident in 6 weken tijd. Deze wijkagent merkt dat buurtbewoners zich onveiliger voelen. Je zit hier ook op een soort van speeltuin, een speelveldje. Dus het is, ja, dan kan je je voorstellen dat als hier geschoten wordt en mensen denken van ja, hallo, mijn kinderen moeten hier de volgende dag ook gaan spelen, dat de kinderen niet hier op dit pleintje meer komen. Mensen houden hun kinderen binnen? Ja. En hij zegt dat er gezinnen zijn die erover denken om te verhuizen. De politie in Amsterdam heeft 4 mannen opgepakt die dure horloges zouden hebben gestolen van mensen op straat. Ze deden dat door mensen af te leiden of door ze even uit balans te brengen. Sommige horloges waren honderden tot duizenden euro's waard. De dieven konden aan de hand van beelden van bewakingscamera's en mobiele telefoons worden opgespoord. Nou, de bekende zakkenrollerstruc inderdaad. Hè. Als je in de trein staat ook dat je even een duwtje krijgt ineens bij het uitgaan van de trein. En dat je denkt, oh, wat gebeurt hier? En dan is ze zijn daar echt super gehaaid in, hè? Ineens je zak, je voelt er niets van. Nee.
Het weer heb jij nog, hè? Ja, hier en daar valt wat regen, maar op de meeste plaatsen is het droog. In het zuiden kan de zon even doorbreken. Het wordt vanmiddag een graadje of 20. Dankjewel. Jolanda van der Velde bij de ANWB. Hoe is het nu? In Noord-Holland, daar heb je nog wel wat vertraging door de werkzaamheden. Bart, op de A9 van Amstelveen richting Alkmaar. Tussen knooppunt Raasdorp en knooppunt Velsen zo'n 20 minuten. Richting Amstelveen tussen Beverwijk Oost en het knooppunt Rotterpolderplein bijna 25 minuten. En 10 minuten tot slot voor de A22 Beverwijk richting Velsen. Bij knooppunt Velsen staat 2 kilometer. Dankjewel. This is the beginning. It's your multicultural radio station. SKS Worldwide. 24 hours a day. On air. Check www.radiosks.fm. Alleen samen krijgen we corona onder controle. The future, the next generation. We are the hottest, the latest sensations. No Monday, no Sunday. Every day is Monday. It's your choice. It's your stream. SKS. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. Een banner bij Radio SKS betekent uw site of bedrijfsnaam wordt vele duizenden keren per dag gezien door een multicultureel publiek. Kuliang Panesi Sinesi Blakaman, Radio SKS is voor ons allemaal. Direct resultaat, meer bekendheid en meer bezoekers op uw site. Flexibele plaatsingsmogelijkheden voor een vast maandbedrag. Zeer betaalbaar, al vanaf €90 per maand met opstartkosten van €25. Contractduur minimaal 3 maanden. U steunt ons initiatief en zo kunnen wij de site en het radiostation blijven ontwikkelen. Informatie algemeen telefoonnummer 036 545 1763. Ria Mandjes 036 53 29 43 4. Telefoon 06 398 928 en 855. E-mail radiosks@live.nl. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. En dan is het nu weer tijd voor een vol uur muziek en informatie op Radio SKS. Radio SKS. It's only your choice. It's Radio SKS. Zo, namaskar. Dus welkom in het tweede gedeelte van het ochtendprogramma bij Radio SKS. Dus en het tweede gedeelte met het topic van vandaag, beste luisteraars. Jawel, zo gezegd, zo gedaan. Van ook volwassenen hebben ADHD. Je moet met je volle hoofd leren omgaan. En de vraag is dus, wat bedoelen ze daarmee? Met je volle hoofd leren omgaan. Dus beste luisteraars, dan wil ik het van u natuurlijk horen van, hebt u daar ervaring mee in uw omgeving, dat je mensen kent die ADHD hebben en dat u dat begrijpt wat ze daarmee willen zeggen van met je volle hoofd leren omgaan? Jawel, dat men zegt van oké, we weten wel dat oudere mensen of volwassene mensen ook ADHD hebben, maar dat je dat moet leren om met je volle hoofd, jawel, zo zegt men dat, hè, met je volle hoofd omgaan. En dan denk ik van, wat bedoelen ze daar eigenlijk nou mee? Dus wij hebben nog priesteren wel eens mogen zo zijn dat u hierop antwoord weet, dan horen wij dat graag van u. Ik neem u mee naar wat
ik van af weet. Dus, dus zo gaan we het uurtje eigenlijk doorborduren met u samen. Met Henna Sita Mohaber Singh. Ook aangeschoven bij Radio SKS. Good morning, welkom. Dus भाई बहनों तो अगला नगमा जो प्रोग्राम में पेश करने जा रहा हूं मैं वो देखा जाए तो खास करके यावेल चंद्रा महावीर प्रोग्राम में पेश करना चाहते हैं चंद्रा महावीर का मनपसंद ऑन रेडियो एसकेएस यावेल
जानी छाई बरखा बहार परे अंगना द्वार सैया आके गले लग जा छाई बरखा बहार परे अंगना द्वार या दोस्तों भाई बहनों छाई बरखा बहार जवाल क्या बात हुआ है बहुत सुंदर नगमा पूरा मिला है दोस्तों भाई बहनों यानी कि चंद्रा महावीर और रेडियो एसकेएस जवाल और साथ साथ में दोस्तों भाई बहनों आपसे बस वही बात मैं कर रहा हूं अबाउट jawel volwassenen hebben ook ADHD volwassenen hebben ook zeg maar ADHD je moet met je volle hoofd leren omgaan dat is eigenlijk wat dat je zou zeggen van Sademai bedoel Langatori disi. Je moet met je volle hoofd leren omgaan. Ja, dosto baibenu. Tell me about that. Hoe kijk je daar tegenaan, beste luisteraars? Ik hoor het heel graag hier bij Radio SKS. Your choice, your station. Dus besef dat ADHD denk je waarschijnlijk aan drukte, brutaal en onhandelbare kids. Maar dit is lang niet altijd zo. Of toch wel, beste luisteraars. Er zijn ook veel volwassenen die rondlopen met deze stoornis. Ze worstelen met een te vol hoofd, lopen daartegen aan op school of het werk en worden onzeker omdat ze het gevoel krijgen, jawel, raar of irritant te zijn. Jawel, dus wij benoemen. Tell me about that. Heb jij in jouw omgeving heb je iemand die zo'n persoon is? Hoe ga je daarmee om? En of misschien in je familiekring. Hoe dan ook, beste luisteraars. Weet jij volwassene mensen die ADHD hebben en hoe ga je daarmee om? Dat is zonde, want ADHD brengt ook eigenschappen met zich mee die juist goed van pas kunnen komen. Ja toch, dus wij benoemen. Deze maand is het internationale ADHD maand en wordt er extra aandacht besteed aan struggles en het onbegrip rondom ADHD. En dus wij benoemen. Nogmaals, ik hoor het heel graag van u. Heb je daar ervaring mee in je omgeving, met je vrienden, familie en misschien op je werk zelfs? Dan hoor ik heel graag hoe je daarmee omgaat. Ja toch? Mr. King Royal Strip Reef, ook good morning. En Sef ook aangeschoven bij Radio SKS. Crazy Beat, how are you today?
I'm fine, thank you very much. Welcome and just enjoy a morning show on Radio SKS. Jawel, दोस्तों भाई बहनों, गीत संगीत के साथ में आपका सेवा है। तो देखा जाए इस तरह से प्रोग्राम में हमारा साथ दे रहा है हैना सीता महावीर सिंह। हैना जी का हाल है? तो हैना सीता महावीर सिंह के वास्ते एक नगमा इस प्रोग्राम में पेश करते हैं। Jawel, en natuurlijk aan het afwachten van uw reactie op het dat volwassenen ook ADHD hebben.
या दोस्तों भाई बहनों बस यूं ही आहिस्ता आहिस्ता है ना सीता महावीर सिंह के बस प्रोग्राम में लाया है. बस जो भी होना चाहिए ना, है na जी, ahista, ahista. Bij Rendier Kino, ook een hele goede morgen. Welkom en just enjoy. Jawel, heb jij ervaring met, zeg maar, in je omgeving dat misschien ook oudere mensen, jonge mensen, maar volwassenen ook last hebben van ADHD? Jawel, dus daar heb ik het vandaag met u over. En het mooie van het hele verhaal is, er wordt gezegd, dus je moet met je volle hoofd leren omgaan. Ja, je moet met je volle hoofd leren omgaan als je ADHD hebt. Jawel. Dus jawel. Kom maar op, mocht het zo zijn dat je in je omgeving dit soort zeg maar gevallen hebt en dat met ons wil meedelen, dan stel ik dat zeer op prijs. Dus jawel. Je bent niet gek of irritant dus als je ADHD hebt. Ja toch, als volwassenen zijnde, of toch wel? Kijk, dus als je iemand kent, jawel, iemand die zich hierop zeg maar volop voor inzet. Een oprichter hiervan, dus een directeur van de ADHD Nederland. Zij schreef een boek over dit onderwerp en wil graag duidelijk maken dat mensen met ADHD niet gek, raar of irritant zijn, maar gewoon een overgevoelige zenuwstelsel hebben en een manier moeten vinden om daarmee om te gaan. ADHD is voor veel mensen niet meer dan een, zeg maar, abstract babbeltje of een drukke kinderstoornis. Officieel staat de afkorting voor Attention Deficit Hyperactiviteit Distort, maar je kunt het zien als een verzamelnaam voor allerlei aandacht, concentratieprobleem waar veel mensen zich in kunnen herkennen. Get Helny verwoordt het als een te vol hoofd. Dit uit zich bijvoorbeeld in snel afgeleid zijn, chaotisch gedrag, moeite met plannen en organiseren, rusteloos zijn, zomaar van alles eruit flappen en te snel impulsief beslissingen nemen. Dit bericht is ook gepubliceerd op Instagram. Dus wij hebben nu leer je brein begrijpen. Is dat zo? Het belangrijkste is snappen hoe je brein in elkaar zit, zodat je handige keuze maakt die bij je passen, in plaats van de keuze waarvan je denkt dat ze op dat moment logisch zijn, vertelt Get Helijn. Jawel, dus als jij ADHD hebt, ben je namelijk hooggevoelig. En daardoor kan je zelf soms in het weg zitten. Volgens haar is het de grootste probleem de onzekerheid die ADHD daardoor met zich meebrengt. Ja, dus daar ga ik je nog meer over vertellen. En mocht het zo zijn dat u zeg maar een of andere hierover kunt vertellen, dan jawel, bent u van harte welkom bij Radio Westcast. Ja, het volgende nummer draai ik af voor Rendier Kino on Radio Westcast. Wel, Rendier, ook een hele goede morgen.
के सूरत प्यारी प्यारी, भूल गए हम दुनिया सारी। जब दिल ये किसी पे आता है, जब दिल ये किसी पे आता है, मिट जाने की हसरत होती है। या दोस्तों भाई बहनों, आज मुझे मालूम हुआ मोहब्बत क्या चीज होती है। रणधीर किन्नो के वास्ते प्रोग्राम में पेश किया है दोस्तों भाई बहनों इस सुबह की प्रोग्राम में। साथ ही साथ आपसे हम बात कर रहे हैं अबाउट दैट फॉल वासनन ओक आदे हादे कुनन हेवन
En je moet met je volle verstand daarmee leren om te gaan. Dus hebt u daar een idee van? Van wat ze zeggen, van dat je met je volle verstand, jawel, moet leren daarmee om te gaan. Dus jawel, als je ADHD hebt, ben je namelijk hooggevoelig. En daardoor kan je jezelf soms in de weg zitten. Volgens haar is het de grootste probleem de onzekerheid die de ADHD daardoor met zich meebrengt. En dan komt onder andere het bijbehorende gedrag voor het algemeen wordt afgekeurd, vooral op school. Druk of dromerig zijn, je niet kunnen, concentreren of voor je beurt praten wordt in de klas niet gewaardeerd en dus moet je actie ondernemen. Jawel. Dus je moet aan een medicatie of je wordt een probleemkind dat in het ergste geval van school wordt gestuurd. Niet gek dat je dan gaat afvragen of mensen je wel goed genoeg vinden en of jij je niet anders moet voordoen. En dat is, en dat vreet inertie. Hoe kijk je daar tegenaan, beste luisteraars? Jawel. Omgaan met ADHD, jawel. Je moet met je volle hoofd leren om te gaan. Met je volle hoofd leren om te gaan. Beste luisteraars, kent u dat mensen in je omgeving die dat hebben? Hebt u jezelf meegemaakt? Bent u zelf een patiënt dat u zegt van ik ben een druktemaker? Jawel, dan hoor ik dat allemaal heel graag van u hier bij Radio SKS. Het is your station. Jawel, dus zo bij Git sengit ke sath mein aapka sewa hai dus zo bij Jawel, you're listening to Radio SKS. देखा जाए तो Shirley Ramdin प्रोग्राम में भी शामिल हुआ है. Shirley Ramdin, good morning. How are you today? I'm fine. Thank you very much. तो आज के प्रोग्राम में दोस्तों भाई श्योरली रामदीन के वास्ते ये अगला नगमा प्रोग्राम में पेश करते हैं. ओ तेरी कसम ऐसा लगा कि तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है, कि तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है. हिच हिच हिचकी लगी, हिचकी हिच हिच हिचकी लगी, हिचकी. आज सुबह जब मैं जगी, आज सुबह जब मैं जगी, मस्त हवा कहने लगी कि तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है, कि तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है. लंबी जुदाई तू दे गया था, सब गीत मेरे तू ले गया था. लंबी जुदाई तू दे गया था, सब गीत मेरे तू ले गया था. ये मैं या मेरा रब जानता है, क्या ले गया था, क्या दे गया था, क्या ले गया था, क्या दे गया था. जान चली जाती मगर ऐसे में आई खबर कि तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है, कि तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है.
ये है मोहब्बत छुपती नहीं है, ये है कयामत रुकती नहीं है, ये है मोहब्बत छुपती नहीं है। कहती है दुनिया ये आग दिल की लगती नहीं या बुझती नहीं है। तूने मेरा नाम लिया, मैंने वही, हाँ हाँ मैंने वही जान लिया। तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है, तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है। जब से गया हूँ मैं तुझसे मिलके, जब से गया हूँ मैं तुझसे मिलके, तौबा तमाशे पूछो न दिल के। कितने दिनों में आए हो वापस, मुरझा गए कितने फूल खिल के। मेरा बुरा हाल रहा, खैर हुई, हाय हाय खैर हुई, दिल ने कहा कि तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है, कि तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है। हिच हिच हिचकी लगी, हिचकी हिच हिच हिचकी लगी, हिचकी। आज सुबह जब मैं जगी, आज सुबह जब मैं जगा, ओ तेरी कसम ऐसा लगा कि तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है। कि तूने मुझे याद किया है, तूने मेरा नाम लिया है। कि आज सुबह तूने मुझे याद किया है, शर्ली रामदीन। जवाब दोस्तों भाई बहनों, यूं इस तरह से प्रोग्राम में पेश करते शर्ली रामदीन के वास्ते। जवाब आज सुबह जब मैं जगा तो बस तेरी कसम तूने मुझे याद किया है। क्या बात हुआ दोस्तों भाई बहनों। दो कदम आगे चलते हैं, कुछ बातें आपके मर्जी में रखते हैं दोस्तों भाई बहनों। जैसे आपसे मैं बता रहा था ना कि अबाउट दैट volwassenen struggelen met ADHD. Ja, Ria zegt van ze moeten heel veel aandacht hebben. Jawel, duizenden ideeën dostooi bij beno. Die struggles op school zijn herkenbaar. Voor Tim 19, hij kwam er op basisschool achter dat hij ADHD had. Of nou ja, zijn ouders en leraren viel hem vooral op. Ik was heel snel afgeleid en altijd met andere dingen bezig. Op de middelbare school begon hij er pas echt last van te krijgen. Als ik dan mijn medicijnen niet innam, kreeg ik echt duizenden ideeën tegelijk in mijn hoofd. Het lijkt misschien alsof er niks binnenkomt, maar ik vind juist alles interessant. Er is geen moment dat ik nergens aan denk. Ook Sophia, 18, herkent dit. Ik was altijd heel druk met afgeleid en dromerig. Daarnaast had ik last van driftbuien. Eigenlijk was alles wat ik deed extreem. ADHD had dan ook een negatief effect op haar schoolcarrière. Ze zakte van gymnasium naar VMBTOT. De laatste was dat Sophia helemaal niet, lekker ging op dat medicatie.
Ik werd er zo afgestompt van. Ik voelde me echt een zombie. En dat is vreselijk. Dus we hebben nog Evie 28 heeft ook ADHD en werkt op een spoedeisende hulp. Dat heb ik niet helemaal slim gekozen, want ik moest lang studeren. En het is een, zeg maar, cognitief baan. Ja, dus we hebben nog neem dagelijkse medicatie om zich beter te kunnen concentreren. Dat heb ik wel nodig, want ik heb een verantwoordelijke baan. Liever zou het niet gebeuren. Ja, dus ik heb het idee dat dat beter is, omdat ik het dan zelf doe. Het voelt soms bijna als vals spelen, maar dat is natuurlijk bullshit. Ja, dus over volwassen zijn en ADHD, dus wil je met mij delen uw ervaring? Misschien hebt u dat zelf ook meegemaakt. Dan horen wij dat heel graag van u hier bij Radio SKS. Mag ook live bellen met 036 52 50 898. Your choice, your station, Radio SKS. Jawel, dus bij me. Ayene, to aglandang mapura me peskane jara home. Dekha jai to Shirley. Persoeke waste. Shirley ji, how are you today? I'm fine, thank you very much. Ik heb ook een beetje ADHD, maar dan anders. Shirley Persoe, आपके लिए. So that's only for the lovers on Radio SKS. Shirley परसों के वास्ते मोहब्बत ने मोहब्बत को मोहब्बत से पुकारा है. आजा आजा मेरी जान, कहा था तूने सनम जुदा ना होंगे हम, दिल ना माने जाने तू है कहाँ. आजा
Jawel, dus bij me is dat je programma Leia he Janiki jawel Shirley Pulsuke was te on Radio Westcast your short station 7 minuten बाकी है दोस्तों भाई बहनों 12 बजने में और Mickey Mick kह रहे कि ADHD jawel kan je zelf eraan werken je hoeft niet aan medicatie te beginnen voor alles is er een oplossing tenzij je er zelf aan werkt. Jawel, dankjewel Mickey Mick voor jouw reaction on Radio SKS. मीना लक्ष्मण का हाल है भाई सब ठीक ठाक है तो मीना लक्ष्मण को भी प्रोग्राम में स्वागत करना चाहता हूँ een hele goede morgen welkom en just enjoy jawel दोस्तों भाई बहनों कुछ छोटी मोटी बातें और आपसे बताते हैं हमें about ADHD geen ziekte दोस्तों भाई बहनों medicatie kan een effectieve manier zijn om beter met je ADHD te delen. Maar volgens sommigen wordt er te snel naar de pillen gegrepen. Zo liet psycholoog Laura Batestra eerder in een Volkskrant weten het niet eens te zijn met hoe snel kinderen met ADHD-medicatie zoals Ritalin voorgeschreven krijgen. Druk en dwarsgedrag is lastig, maar ook knetternormaal. Ze geeft aan dat medicatie soms zeker nuttig kan zijn, maar het is het gemak en het regelmaat waarmee het wordt ingezet waar ze het niet mee eens is. ADHD is geen ziekte, maar gedrag dat als problematisch wordt ervaren. Evie is het daarmee eens omdat je een stoorzender bent in de klas, wordt het afgekeurd. Je kan in het, dan is het makkelijk om de enkele kinderen in de klas met ADHD maar vol met pillen te pompen. Maar wie bepaalt er eigenlijk wat afwijkend is? Zelfs meer. Zelfs merkt ze dat hoe ouder je wordt, hoe beter je leert omgaan met het ADHD. Jawel, dus we hebben ik word zeker gezien als die drukkenmaker. Maar dat ben ik ook. Ik zie dat zelfs niet als iets negatiefs. Bij ons thuis werd er vroeger ook helemaal niet moeilijk over gedaan. Ja, dus we hebben niet uitgenodigd. Hoewel Evie geen last had van onzekerheid. Jawel, dus we hebben ketting aankaarten heeft Tim het daar wel. Dus we hebben moeilijk mee gehad, jawel. Ik heb heel veel aan mezelf getwijfeld. Altijd was ik weer die druktemaker. Ik werd zelfs niet meer uitgenodigd voor vriendinnen omdat ik zo druk was. Sinds mijn deelname aan het tv-programma Dream School heeft hij een switch kunnen maken. Het boeit me nu niet meer wat anderen vinden. Dat is een heel mooi, dus je leeft er maar mee. Dat is af en toe wel lastig, want als je altijd hoort dat je irritant bent, doet dat toch wel iets met je. Tim heeft naast een valkuilen ook de kwaliteit van zijn ADHD ontdekt. Het enige dat mensen denken is dat ADHD, dus je bent druk en irritant, maar daardoor ben ik ook veel gezelliger. Dus wat betreft tot zover, dat volwassenen ook ADHD kunnen hebben. Jawel, hier bij Radio SKS zometeen bedrijvigheid. Jawel, Basunter Henna. Het is your choice, your station, Radio SKS. Henna, een hele goede morgen ook van harte welkom. Aje dus चलते हैं रेक्लाम और न्यूज की ओर बस यूं ही उसके बाद आपकी सेवा करता रहूंगा मैं जवाब सुनते रहना दोस्तों भाई